Dus lekker mijn haar los doen. En even gaan editen. Zo, en dan ben ik lekker gedoucht en wel. En lekker fris en fruitig. En dan ben ik onderweg naar de kapper toe. Even maartje laten knippen, hoor. En ik had tevoren haar gewassen. En dat is een tip. Misschien als je naar de kapper gaat, gaat tevoren haar wassen. Super tof dat jullie kijken naar een gloednieuwe vlog. Mijn naam is Sander Pat, zoals iedereen weet. Wat ik ga doen is even klaarmaken om te editen. En mijn haren even niet doen. Je aan. Zo, hoppakee. En dan ga ik lekker koffie zetten. En ik zit nu bedenken, ik ben wat vergeten. Maar ja, dat komt wel morgen, dadelijk wel. Maar in ieder geval, even vlogprogramma aanzetten. En koffie, dat ook nog. Lekker koffie zetten, kan je eten geven. Zo, en dan even koffie zetten. En lekker wakker worden. En wachten tot de kachel ook warmer wordt. Want die had ik gisteren vannacht uitgezet. Nu weer aan. Maar nu moet ik even wachten dat hij goed aangaat. Dus daar moeten we even geduld voor hebben. Dus. Ja, Ganja, jij wil eten. En nu moet ik bedenken al gelijk van vandaag wat ik ga eten. Maar ik weet niet wat. Zo. Broekjes geven aan Ganja. Zo, hoppakee. Alsjeblieft, jongen. En dan ga ik nu even zelf even lekker eten maken. En dat is lekkere koffie. Lekker eten maken, koffie maken, dat wou ik zeggen. Er zit genoeg water in, maar ik geef aan dat er geen water is. Maar ik vind het wel heel raar, want het hebben we nog nooit gehad. Nou doet dit gewoon wel. Raar. Heel raar. Maar het is tijd om ongelijk en mij ook gooien. Heel raar dat hij dat aangaf. Nog nooit gehad. Dit verbaast me heel erg. Nou, ik heb echt nooit gehad. Dat hij aangaf dat... geen water was, terwijl het water wel is. Maar ja, het zal wel. Dus tijd. Kijken of de kachel wat warmer is. Ja, het begint wel warm te worden, gelukkig. Dus ga ik even lekker koffie drinken. En dan klaarmaken naar werk te gaan. Dan ben ik thuis gekomen. Wat ik nu ga doen is lekker mijn haar los doen. En even gaan editen. Maar niet alleen dat. Maar ook even... maar... mijn spullen uitpakken, want ik heb eten gehaald voor vanavond en voor deze week. Dat is bami, shawarma, en water, rozijntje en nog meer iets en dat is nasi bami, nasi, knoflooksaus, nog een rozijntje en wraps. Zo, dus hier ga ik allemaal eten. En dan, oh ja, en sla. Dat ben ik ook nog vergeten. Die had ik ook nog bij me. Maar ja, komt zo meteen wel. Hoppakee. Zo. En sla. Ja. Dat ga ik dan morgen eten. Wraps met sla en dat was het. En dan nu maar even klaarmaken om daar naar de kap toe te gaan. Want die heb ik gepland. Namelijk vandaag om
half drie. Dus, maar wat ik ook nog ga doen is even lekker licht aanzetten. En dan maar relaxen. Nog even een beetje editen. En dan na-editen naar de kapper. Maar voordat ik klaar ben met editen, ga ik ook nog even mijn haar doen inderdaad. Dus en even douchen. Nu maar even computer aanzetten. En mijn tv. Zo. Kastje aan. En lekker top 2000 luisteren. Dat ga ik ook nog doen. Maar eerst even lekker. Maar dadelijk. Eerst even editen en dan naar de kapper. Douchen. Laten we dat ook dadelijk doen. Zo, en dan ben ik lekker gedoucht en wel. En lekker fris en fruitig. En nu maar lekker relax achter de computer. En zo meteen over 10 minuutjes klaarmaken. Om naar de kapper te gaan. Om mijn haar te laten knippen. Dus tijd nog even voor 10 minuutjes wachten. En dan naar de kapper. Ja, en wat ik ga doen is eigenlijk een klein beetje bijknippen. Ik denk dat jullie niet zoveel zien. Dus ik ga het sowieso al niet vloggen. Maar ik denk wel pas doen als het eraf is. Want dat vind ik leuk om het laten zien natuurlijk. Dus dan nog steeds lekker top 2000 kijken. En nu maar even maar relaxen naar top 2000. En dan duidelijk naar de kapper. En dan ben ik onderweg naar de kapper toe. Even maar eens laten knippen. Maar wat ik ook vooral ineens zie trouwens is dat overal heel Waddinxveen eigenlijk prullenbakken weg zijn gehaald. Ik weet de reden al natuurlijk wat dat is. Kan ik niet op bedenken. Vuurwerk natuurlijk. En ja, ook wel logisch. Maar ik denk van ja, waar moeten we spullen nou weer kwijtraken? Met al de troep die we meenemen. Nu maar even snel naar de kap toe. Mijn haartje laten knippen. Dan ja, lekker weer. Dan weer richting huis toe. Laten we het al snel doen. En dan ben ik weer lekker onderweg naar huis toe. Heerlijk even een kappetje geweest. En ik had tevoren haar gewassen. En dat is een tip. Misschien als je naar de kapper gaat, ga tevoren haar wassen. Want dat is voor de kapper het makkelijkste om te knippen. En dat is een tip wat ik mee kan geven. Want ik vroeg het ervoor zeker. Maar weet je, dan ga ik kappers even helpen. Als je van tevoren haren wast, dan is voor de kapper makkelijk te knippen. Als het nat is in ieder geval. Want ja, en toevallig over nat gesproken. Nu zit het ook lekker aan het nisseren. Pach, godverdamme. Ik heb daar zo heen kwam. Maar ja, nu gelukkig naar huis toe. Ga ik lekker opwarmen. En dan ga ik lekker top 2000 weer kijken. En voor de rest zien we wel wat we gaan doen. In ieder geval even lekker maar tot 2000 kijken. Het bagger weer buiten zeg, niet normaal. Oh, nee, in ieder geval thuis gekomen wel. Daar ben ik blij mee. Lekker deurtje dicht, jasje uit. Genieten van de top 2000. En dan kan je helemaal kruishand gevonden hoor. Maar hoe die daar erop is. Ah, je moet er op gezeten hebben. Kan niet anders. En waar is die? Oh, die boef ook, hè. Nou, dan gooi je gelijk in de prullenbak. Oh, hier is je andere stuk. Hoppakee, in de vuilnisbak. Oh, dat had ik niet verwacht. Ik had er expres daar bovenop, hier neergelegd. Zodat hij niet bij kan, maar blijkbaar dus toch wel. Toen is hij gewoon erop geklommen. Dat de soe eigenlijk meer naar achter moeten doen. Maar ja, het is gebeurd, ik kan er niks aan veranderen. Het is eigenlijk helemaal niet goed voor hem dat hij zit te eten. Maar het is wel een ongelofelijke boef. Echt waar. Hij eet en los en vast zit. Hij gaat echt overal op jacht om te eten te zoeken. Maar ja, in ieder geval dadelijk even Vincent bellen. Even gewoon even privézaken. Dingetjes denk. En nu maar even dingen verplaatsen. Om even mijn telefoon ook kunnen opladen. Want die is ook al bijna leeg. Dus dat moet ook nog even gebeuren. Zo, en dan ga ik maar even Vincent te bellen en dan zie ik voor de rest wel. Eerst even bijkomen. Houd dat ook maar even. Eigenlijk was dit niet van plan, maar ik ben een beetje te laat gaan eten maken. Maar wat ik eigenlijk ook bij wil zeggen is dat ik echt wel inderdaad laat mijn eten ben maken. Maar ja, ik denk dat dit even alles mee in ga gooien. Ja, ik doe alles. Hoppakee. Zo, alles warm er maar erin. Maar ik vind het wel jammer dat Kanye aan mijn eten heb gezeten heeft. Maar ja, in ieder geval nu maar even deze eten maken.
En dan maar wat laat eten, wat ik eigenlijk wel een beetje van baal. Ik was laat mee begonnen, vandaar. Tussentijd ga ik nu maar even lekker dingen achter de computer doen. Wat nog gedaan moet worden, zoals... zoals jullie hebben gezien is jaaroverzicht van 2022 online gekomen. En vandaag is jullie 1 januari. Ik wil nogmaals hierbij zeggen, jullie allemaal beste wensen toegewenst. Maak een mooi jaar van 2023. En voor mij is het nog 22. Waarom? Ja, ik loop achter natuurlijk. Maar dat wil ik even bij gezegd hebben. En ja, ik ben benieuwd wat eigenlijk het 2023 bij mij op pad komt. Ik kan jullie wel wat leuks vertellen. Maar dat gaan jullie binnenkort in mijn vlog zien. Hoe en wat. Tussentijd ga ik nog even lekker shawarma maken. Ik heb even een datum gecheckt. Wat kan ik langst bewaren? En wat minst langs kan bewaren, die heb ik nou even eigenlijk in, die ben ik nu aan het maken. Dus die shawarma is de oudste datum wat er is. Dus weten jullie dat ook. Maar ja, maakt niet uit. Tussentijd heb ik nog een kerstkaart gehad van mijn tante. Tante en oom. En die ga ik maar ook even ophangen. En want anders is het niet compleet, die kerstkaart natuurlijk. Even deze moet ik hebben. Even kijken, deze. En als het goed is, heb ik gehoord dat Rick langskwam. Maar ik weet niet wanneer die langskwam. Maar we gaan het wel zien. Want ik heb hem gisteren gesproken namelijk. Ik moet jullie even weer neerzetten. Ik weet niet wat ik wil, maar ik moet deze plakje nog wel verhalen. En de kapper zei ook dat maar best wel echt lang aan het worden is. Ik merk er zelf heel weinig van. Maar ja, anderen zien het eerder dan, dat is altijd zo, anderen zien het eerder dan jezelf. En dat is al normaal zo. Maar ik denk dat dit de laatste is. Dus zo ja, dat ben ik denk ik wel, want ja. Oh ja, ik zie nou ineens dat mijn nichtje niet bij staat. Want die woont op zichzelf, maar ik heb die adres van haar niet. Maar ja, die ga ik even een keer fixen volgend jaar. Want dan vind ik ook wel leuk om een kaartje volgend jaar weer dan bij te sturen. Die vind ik Gaia ook lekker natuurlijk. Want dat weet ik, ik had een tijd geleden hier shawarma neergelegd. Nou, ik heb het wel, Gaia heb het wel geweten. Die lust die. Maar ja. Maakt niet uit, jij hebt al eten gehad. Ben ik alleen vergeten om het laten zien. Dus jij moet stoppen. Maar ja, ik ga even lekker shawarma maken. Met wraps, wat ik altijd doe. En laten we maar dat maar ook even lekker doen. Zo. Die maar even recht neerleggen. En dan ga ik nu maar lekker eten maken. Lekker shawarma en lekker YouTube kijken nu erbij. Met wraps sta ik ook erbij. Dus tijd zit ik eigenlijk voor jullie al jaren opgave nu te maken. Maar jullie weten al dat ik dat heb gemaakt. Maar ik moet nog in de render, alles en nog wat. Dus tijd zit ik even deze aan. Die gaan heel vaak los. Maar ik weet niet hoe ik afstand ga. Gaia wil ook eten, maar die heb al eten gehad wat ik al zei. Maar nu even lekker deze eten. Even goed door elkaar. Laat ik nog heel even staan. En dan ga ik weer verder waar ik mee bezig was. En dat is eigenlijk jaaropgave van de jaaroverzicht. Jullie hebben het waarschijnlijk al gezien. Maar die andere lamp kan trouwens ook weer uit. Want ik kan anders echt niet zien naar mijn eten. Dus ik denk dat ik deze al sowieso even aanhaat voor koken. Dan ga ik tussentijd verder met jaaropgave. En ik heb wel trek. Ja, al is het nu 19:19. En dan moet ik nog eten. Ga even mijn kijkje nemen hoe het met mijn eten is. En zo raar zie ik die jaaropgave te editen. Dan denk ik, oh ja. Het is alweer voorbij joh. Het gaat zo hard. Niet normaal. De tijd gaat gewoon hard. Niet normaal. En voor mij is het nog 2022 en voor jullie 23. Dus tijd zit ik lekker te eten te maken. Want dat moet ook gebeuren natuurlijk. Want die wil ik wel even gegeten hebben. Nou, ik denk dat het zo goed is. Ga ik even een wraps erin warm maken, bord pakken. Ja. Ja, en dan gaan we maar de wraps pakken.
deze ook wel gelijk. Maar die warm wachten. Want eerst deze natuurlijk. Zo. Wow. Hoppakee. En dan wil ik dat doen, is denk ik gewoon een kwartiertje in een magnetron doen. Om even warm, dat hij wel warm is. En dan eruit te halen maar. Dus dat ga ik hier even doen. Oh. Zo, een magnetron. En een kwartiertje maar erin. One eternity later. En dan is hij al klaar. Dus wat we dan gaan doen, is helemaal opmaken met shawarma, sla en knoflook. En dan is het klaar. Gaan we even eten. En laat ik zo meteen wel zien hoe hij eruit ziet. Tada, dan is hij klaar. Dan vouw ik alleen de onderkant, deze stukje. Vouw ik dan nog even naar binnenklappen. En dan ga ik nu maar lekker eten. Van deze shawarma met wraps en sla. Zo, heerlijk gegeten en wel. En ik zit te kijken, ik heb hier toch flesjes. Die ga ik maar even in een flessen tasje gooien. Want normaal heb ik hier eigenlijk nog eentje. Want normaal haal ik een appelsapje, sinaasappelsap uit mijn werk. Maar dat heb ik deze keer niet gedaan. Voor een reden dat de kleine flesjes haal ik dan altijd bij. Maar die zijn helaas op, dus dan nou maar water. Want ik wil altijd uit mijn werk eigenlijk even drink gedronken hebben. Dus dan doe ik voor één een flesje erin. Zo, hoppakee. En dan maar klaarmaken. Jarenoverzicht heb ik af. Als goed is hebben jullie al inderdaad al gezien. En die zat in première, dat is wel geweest natuurlijk als jullie al hebben gekeken. Maar ja, nu kon ik er ook nog allemaal vertellen. Maar tussentijd ga ik lekker YouTube nog kijken. En dan voor de rest zie ik wel. Ja. Nou, wat ik wil doen is eigenlijk een chocomeltje maken. Maar dan ga ik hem eerst even omspoelen, want hij is nog helemaal vies. Eerst even goed afwassen ermee. Want anders vergeet ik dat weer. Deze spoel ik altijd om. Hij is wel heel erg vies zo te zien. Zo. Ja, die is wel goed schoon hoor. Even goed omspoelen. Zo. Hoppakee. En dan lekker chocomel ingooien. En dan warm maken in een magnetron. En dan is het klaar. Zo. Laten we het dan maar even doen. Zo. Hoppakee. Hop. Even lekker in gieten. En dan warm maken. Laten we dan wel even lekker doen. Let's go. Dus dan gaan we nu warm maken. En daarna lekker slagroom erop. En dan is alles gedaan en wel. Dus nu even lekker helemaal getrokken. Lekker ook al gegeten. En nu maar lekker chocomel warm maken. Een minuutje. Nee, wacht. Zo, 1 minuut en 30 seconden en we gaan lekker genieten en kapot donker. Jullie zien alleen de licht natuurlijk van de dingen, noem je het? Van de, nou ik kan even niet op mijn naam komen, maar ja, maakt niet uit. Wat ik nu ga doen is even vertellen waar ze nu zitten. Welk nummer? Ik zag net het beeld, maar ik ben daar ook weer kwijt. Het staat ergens bij 500 alweer. 500ste nummer. Wauw. En over Trump 2000 gesproken hebben, ik ben in beeld geweest en dan zien jullie nu hier in beeld. Ja, en dat was op de eerste dag namelijk toen ik Top 2000 begon. En tussentijd is er een warme chocomel aan het opwarmen. Wat ik vast kan pakken is slagroom. Kijken of die inderdaad goed schoon is gemaakt. Het zal wel. Maar in ieder geval wachten nog tot hem chocomel warm is. Op 40 paar seconden en dan is je klaar. Dus dan laat ik dadelijk zien of die dat ik slagroom heb opgedaan. En voilà! Lekker warme chocomel met slagroom. Oh, daar ga ik sowieso lekker van genieten.
van een warm chocomel. Maar moet ik wel ruimte maken om neer te zetten. Maar dan gebruik ik altijd deze ermee. Dat is eigenlijk de top van de karaoke fles. Karo is een NCV. Maar dan ga ik hem nu maar lekker zo neerzetten. En voilà. Klaar is Kees. Jullie zien hier nu lekker in beeld. Ik ga lekker YouTube kijken. Laten we dat maar lekker doen. Deze nummer vind ik het allermooiste. Time to say goodbye. Say goodbye. La la la. La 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 la. Oh, dat vind ik een mooi nummer. Oh, dat wil ik even wat harder. Oh, geweldig. Take goodbye. Say goodbye. La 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 la. Oh, heerlijk is dit. Gewoon heerlijk. Say goodbye. Oh, wacht, dan ga ik een snapje erbij maken. Na na. Oh, ik vind het geweldig. En vloggen erbij. Ja, even snappy. Oh, even leuk om dit te doen. Het nummer is ook gewoon geweldig. Echt geweldig, vind ik. Say goodbye. Maar even een gezellig momentje nummer luisteren. En ja, dan ga ik lekker klaarmaken om dit lekker nummer te horen van Say Goodbye. Ga ik nu lekker klaarmaken. Tussentijds is het op 544. En ik ga lekker klaarmaken om lekker naar bed toe te gaan. Morgen weer een dag. Morgen laatste dag werken. En dan heb ik lekker een week van rij. Ja, nu lekker deze wel lekker omlaag. Het is eigenlijk de tweede keer dat ik... Voor deze vlog voor mij al de tweede keer dat ik in de week vrij ben. Maar in ieder geval, nu maar lekker naar bed. Om lekker te slapen. Voor jullie allemaal bedankt voor het kijken naar deze vlog. Ik hoop jullie deze vlog leuk hebben gevonden. En vonden jullie deze vlog leuk? Doe dan sowieso even duimpje omhoog. Ben je nog niet geabonneerd? Zou het tof zijn als je je meteen abonneert. En dan zeg ik alvast veel kijkers hier. Goed nieuwe vlog. Om 1 uur. En zeg ik je bij later. Als de camera even scherp stelt. Zo, daar heb ik even rust gepakt. Maar wat ik ook eigenlijk moet doen is eigenlijk... En dan heb ik alles gedraaid. En zodat ik het laat denken, ik ga...